100 meter nog. De start is vervallen. Start valt in de mist, maar wel is te zien dat Azio Family aan de relingzijde goed weg is. Azio Family aan de relingzijde. Uitgeschakeld nummer 3, galop nummer 3. Buitenzijde daarnaast is het Virtual Paradise. En daarachter op plaats 3, Virtual Paradise maakt nu trouwens een galoppade. Daarachter op plaats 3 aan de relingzijde de kleuren van Casper Veldink. Die daar een goede start heeft gehad. Dat is het paard van Rupols. En dat is dus paard nummer 4 dat op plaats 2 ligt aan de relingzijde. Dat is Verso Bleu. Ze gaan de paarden de bocht door en als de jacket aan de buitenzijde begint nu het terrein goed te maken. Dat komt nu ook voor de tribune goed zichtbaar door. Als de jacket aan de buitenzijde komt op plaats 4 en is onderweg naar voren. En zo gaan de deelnemers op weg naar de voorlaatste ronde. Daar zijn ze inmiddels in. Paarden gaan de rechterbocht in. Leiding is daar in handen van Beatnik Turgo. Beatnik Turgo leidt. Daarachter Azio Family. Daarachter Verso Bleu. En daarachter Aste Jacquet. Daarachter gaat ook makkelijk mee in het tweede spoor. De nummer 2, Atom d'Avril. En Atom d'Avril die volgt de rug van de favoriet. Uitgeschakeld nummer 6. Galop nummer 6. Paarden de rechte lijn overzijde. Meerijdende auto aan de binnenkant. Die geeft ons mooie beelden, gelukkig maar. Want daar kunnen we wel op zien dat Beatnik Turgo nog altijd leidt. Maar die komt onder druk van Aste Jacquet. Aste Jacquet, altijd een beetje flegmatiek. Je moet hem echt vragen en dan gaat hij er ook wel aan voorbij. En dat doet hij op dit moment ook. Neemt nu de leiding over. Aste Jacquet, daarachter Beatnik Turgo. Daarachter volgt Verso Bleu. Nee, dat is Azio Family. Dan aan de buitenkant Atom d'Avril. Die zich vandaag uitstekend concentreert op zijn werk. En die komt op plaats 3. Daarachter op plaats 4 aan de relingzijde dan... Azio Family, daarachter Verso Bleu en daarachter aan de buitenzijde zijn wat paarden die in het tweede spoor proberen naar voren te komen. En zo komen de deelnemers weer in de rechte lijn voor de tribune. Als ze zometeen de finish passeren hebben ze nog één volledige ronde te gaan. Atom d'Avril aan de buitenzijde komt nu dichterbij bij de leider. Aste Jacquet leidt aan de buitenkant Atom d'Avril. Dat is echt zo'n tank die wel doorloopt. Aan de relingzijde daarachter Beatnik Turgo. Daarachter komt aan de buitenzijde op plaats 4 het nummer 5 van... Bakay de Montré, die hadden we helemaal nog niet genoemd, maar die volgt daar de rug van Atom d'Avril en ligt er heel mooi in op dit moment. En zo gaan de deelnemers de rechterbocht weer door, rechterlijn overzijde zo meteen in. Leiding daar nog altijd in handen van Aste Jacquet. Atom d'Avril op plaats 2. Wordt even aangetikt, daarachter aan de relingzijde gaat nog altijd makkelijk mee. Beatnik Turgo, daar het derde spoor gaat nu Bakay de Montré. Bakay de Montré gaat naar buiten, maar gaat wel heel ver naar buiten. Breekt een beetje uit daar, tenminste daar lijkt het op. Komt weer terug naar binnen. Atom d'Avril valt intussen wat terug. En Aste Jacquet begint afstand te nemen van het veld. Aste Jacquet pakt nu 3, 4, 5 lengte voorsprong. Beatnik Turgo op plaats 2. Daarachter Azio Family loopt een dijk van hun koers. Die ligt op plaats 3. En zo zijn de deelnemers inmiddels halverwege de Tjarda-bocht. Leiding nog altijd in handen van Aste Jacquet. Aste Jacquet, dan Beatnik Turgo. En daarachter proberen nog wat paarden naar voren te komen. Maar voor de overwinning lijkt weinig meer mogelijk. Behalve Aste Jacquet. Die is als eerste in de laatste rechte lijn. Aste Jacquet heeft afstand genomen van het veld. En is inmiddels lengte of 5, 6 voor de rest uit. Aste Jacquet, daarachter komt wat naar voren uit het mistige deel. En het is op weg naar de streep. Aste Jacquet die makkelijk gaat winnen. Aste Jacquet wint. Bakay de Montré wordt tweede. Derde plaats Beatnik Turgo. En de vierde plaats is er voor het nummer 4. En dat is het paard van Ruud Pols, wat als vierde over de streep komt.